mijn 15e verjaardag is de djinn in mij gekomen. Hij is in mijn neus gekropen en heeft zich daar genesteld. Als een wolkje rook heb ik hem ingeademd. Hij is een geest. Hij heeft me toegesproken. Hij heeft me geleid. De weg getoond door mijn verhaal. Hij heeft mij de weg van huis en de weg naar huis teruggewezen. Ik had voor mijn verjaardag een uitstap gevraagd. Als cadeautje. Naar zee. We moeten gewoon de heuvel over. En dan naar de stad. Daar zijn de stranden die ik nog nooit zag. Daar is de rots in de zee die ik enkel van op foto's ken. Daar is de promenade waarover ik in de zwoele wind wilde lopen om te kijken naar de anderen en om mezelf te laten zien. Het is een podium waarop ik kan gaan staan. En dan schijnt de zon fel en ziet iedereen hoe bijzonder ik ben. Dat was mijn plan. Mijn vader heeft altijd in de heuvels gewoond. Hij verbouwt er kikkererwten en olijven. De stad, vertelt hij, is alleen lawaai dat nooit ophoudt. Mijn vader haat de stad. Andere geluiden over mannen, vrouwen, liefdes en liedjes die de harten sneller doen slaan en over winkels waar alles te koop is en over schitterende hotels waar Arabische prinsen wonen en over mensen die nooit gaan slapen. Ik hoorde het liedje op de radio over de liefde die in de stad op mij wacht. Ik loop tussen de velden, verveeld, moedeloos. Alles is hetzelfde als de vorige dagen, de vorige weken,
maanden. De vorige jaren. Straks komen de landarbeiders terug. Ze gaan zitten en praten. Drinken. Ik ken al uw grappen en verhalen. Ik ga vroeg naar bed. Hoop dat ik ergens anders wakker word. Barst in het plafond boven mijn bed. Ik kan de slaap niet vatten. Ik volg de lijn. Het is een weg op een landkaart die me naar de stad brengt. Nabila, zegt de djinn. Nabila. Waarom ga je morgen niet gewoon zelf naar de stad? Ik ga met je mee. S'nachts gaat de deur van mijn kamer open. Mijn moeder sluipt binnen. Ik sluit mijn ogen. Slaap je? Ik antwoord niet. Nog hou ik mijn ogen dicht. Nabila. Mijn moeder en ik, we zeggen niets. Zo blijft ze liggen. Tot ze stille woorden zegt. Ik weet niet of ik ze wel goed versta. Ze zegt... Wees voorzichtig. En ook... Kom terug.
Mijn oom is taxichauffeur. Eén keer per week keert hij naar het dorp terug. Dan lacht hij naar iedereen alsof hij minister is. Hij kust zijn vrouw en hij kijkt naar zijn kinderen. En dan slaapt hij lang en dan keert hij terug naar de stad. Ik weet niet waar hij dan leeft. Het is de djinn die me de raad geeft om me in zijn auto te verstoppen. Ik ga in een deken liggen op de plek van de benenruimte aan de achterbank. Ik hoor stemmen dichterbij komen. Ik hoor iemand mijn naam roepen. Dat mijn moeder die zegt dat ik afscheid moet komen nemen. Dat mijn oom zo vertrekt. Mijn vader verheft zijn stem. Mijn oom stapt in. Hij start de auto. Muziek begint te spelen. En we vertrekken. We rijden het dorp uit. Ik sluit mijn ogen. Een stem zingt van een geliefde. We rijden snel. Ik denk aan mijn vader en moeder. Ik hou het niet meer. Zit rechtop. Kijk mijn oom in de ogen in de achteruitkijkspiegel. Hij schrikt niet, maar kijkt me strak aan. Nabila, zegt hij, ik breng je morgen naar huis. De djinn lacht zo hard dat ik mijn oom niet meer hoor praten. Als de djinn is uitgelachen, zegt mijn oom, kom naast me zitten. Zo rijden we naar de kust. Het lijkt allemaal in niets op wat ik mij had voorgesteld. Ik hou mijn raam dicht. Ik kijk. Wat heb ik gedaan? Is dit het doel van mijn reis? Ik weet dat ik morgen niet naar het dorp terugkeer. De djinn zegt me mijn ogen te sluiten. Ik ben er, zegt hij. Ik zal je leiden. Vind je dat goed? Ik antwoord niet. Mooi, zegt hij. We slapen in de auto, zegt mijn oom. Hij parkeert zijn taxi in een doodlopende straat. Dan vouwt hij zorgvuldig zijn kostuumjasje op en legt het op de hoedenplank. Klapt de stoelen achterover, glimlacht onzeker, sluit zijn ogen. Ik wacht tot zijn ademhaling rustig wordt. Lig stil op mijn rug naast hem. Ik weet niet wat ik moet doen. Dan hoor ik de djinn sissen dat ik moet vertrekken. Ga, Nabila. Ga, ga, ga. Ga, ga, ga. Ga, ga, ga. Ga, ga, ga.
Klem de deken vast in mijn armen en ren weg. Ik blijf lopen tot mijn benen pijn doen. En dan, onder mij, tussen twee gebouwen, zie ik de zee in de nacht. Ik kijk naar het water dat als een zilveren vlakte voor me ligt. En ik ben blij. En bang. Dan weer zuig ik gretig de zeelucht op. Dan weer krimp ik in elkaar. Dan weer baat ik in de lauwe zomernacht. Dan weer voel ik diep in mij een blok ijs. Ik leef in de stad. De eerste dagen, weken ben ik verloren en vaak wanhopig. Maar de djinn zegt me vol te houden. Ik dwaal rond. Ik leer de plekken kennen waar ik geld of iets te eten krijg. De plekken waar ik beter niet kom, waar ze me wegjagen of bedreigen. Soms lijkt het erop alsof de djinn me met opzet laat verdwalen. Dan lacht hij ineens als hij me naar een van de grauwste buurten heeft gebracht en zegt: vind je het niet mooi? Je bent een gruwel, zeg ik. Ik spuw je uit! Ik laat je achter! Dan maakt hij treurige en piepende geluidjes tot ik hem troost. Ik volg vaak een groep straatkinderen. Ik leer veel van hen, maar bewaar een veilige afstand. Ik ben niet zoals zij. Toch beklaag ik mezelf vaak. En soms, in eenzame nachten, loop ik rond
en hoop mijn oom en de witte taxi tegen te komen. Op een avond verga ik van de honger. Ik sleep me voort. Winkels zijn gesloten. Ik kijk verlangend naar mensen in restaurants. Overweeg binnen te glippen en eten van iemands bord te grissen. Waar ben je? Smeek ik de gin. Hier ben ik! Roept hij vrolijk. Alsof hij niet weet hoe ik eraan toe ben. Even zwijgt hij. Kom mee, zegt hij dan. Kom mee. Hij neemt me mee naar een winkelcentrum. Hij toont me de weg naar een kelder. Wacht hier, zegt de gin. Ik sta voor een gesloten deur. Blijf hier staan, Nabila. Ik hoor iets. Iemand speelt muziek. Dan valt een tweede instrument in. Dan een stem die zingt. Een orkest dat speelt. Muziek die als een windhoos opstijgt, mij meevoert, mij wiegt op de golfslag van de zee. Tot ik mijn honger niet meer voel. Het is het liedje van de liefde, het liedje van de stad, het liedje van de ogen die mij zien. Zij heet Zahira. Zahira. Zij kent alle wegen en stegen. Steelt als de beste. Wie haar betrapt, ontwapent zij met haar ogen. Ze is jonger dan ik, maar sneller en slimmer. Haar ouders zijn naar dit land gevlucht. Ze is in een kamp buiten de stad geboren. Hoe ze hier terecht kwam, vertelt ze me niet. Ze is blij en droevig tegelijk. En als het donker wordt, wil ze op het strand ijs met aardbeiensmaak eten. Vaak zit ik dan bij haar. Ze neemt me mee naar de jongens op de rotsen waar de jongens rondhangen. Ze wijst de jongens aan die ze wel ziet zitten. En jij? Vraagt ze. Wie wil jij? Ik word rood en antwoord niet. Het is de djinn die ons zegt het oude huis in te lopen. Een raam staat op een kier.
Er is een trap naar boven. En daar staat een bed. Alsof het daar al die tijd voor ons klaar stond. Slaap zacht. Zegt hij. Ik wil iets terugzeggen, maar ik ben te moe. Trek de deken over ons heen. Sahira's gezicht ligt vlak naast het mijne. Wat mij vroeger bang maakte, brengt me nu aan het lachen. We houden onze nieuwe plek geheim. Het oude huis is vervallen, maar wij voelen er ons als prinsessen. En elke nacht slaap ik in Zahira's armen, in een echt bed. We slapen als twee lepeltjes. Als we ontwaken, schijnt de zon in onze ogen. We gaan zwemmen, zegt ze. Sahira neemt me mee naar het zwembad met zicht op zee. Sahira duikt in het water, maar ik kan niet zwemmen. Hou me vast, zegt ze. En zo, terwijl ik aan haar hang, wagen we ons in het diepe. Sahira duikt onder en spartelend bereik ik de rand van het zwembad. Sahira kijkt lachend naar mij. Als ik protesteer, proest ze het uit. Ik heb je leren zwemmen, zegt ze. Mis, wil ik weten. Alles gaat goed. Op een ochtend maakt Sahira me in paniek wakker. Kom kijken, Abila! Ze grijpt mijn hand en we snellen door de straten. Tussen het strand en de dijk staat opeens een hek. Sahira hapt naar adem. Ineens beweegt de grond onder onze voeten. Er zijn schokken in de aarde. Alles verandert. Soms lijkt het alsof gebouwen verplaatst zijn. Dan weer zijn straten smaller geworden. Steegjes waar we tientallen keren doorliepen, lopen ineens dood. Achter een bocht staat een blinde muur. In de straten zie je onthutste gezichten. Velen verdwalen. Vooral bejaarden en kinderen dolen wanhopig rond. Een man toont een foto van zijn zoon. Of wij de jongen misschien gezien hebben? Sommigen klimmen op daken. We zien een vrouw die met haar vuisten tegen een muur slaat. Ze roept. Soms helpt de djinn ons de weg te vinden, maar zelfs hij lijkt minder zeker. We lopen een straat in die geleidelijk versmalt. Een verwarde vrouw loopt op ons toe. Ze komen uit de grond, jammert ze. En dan zien we ze. Torens rijzen op uit de aarde. Schitterend en geruisloos. Ze werpen zwart schaduwen over de stad.
is het huis. Sahira en ik glippen naar binnen. Verbergen ons. Mijn handen vinden haar handen. Ze legt haar arm om me heen. Wij schuilen terwijl de wereld instort en om ons heen herrijst. Als de nacht valt, horen we gesnik. Mannen en vrouwen die namen roepen van wie de weg naar huis niet vond. Sirenes loeien. Sahira ligt dicht tegen mij aan. Ze schokt en zucht in haar slaap. Adem dan weer rustig. Zo trekken wij samen door de nacht. Stinkt.
Zahira. De weg naar huis. Tegen de muur, rukken de fles uit onze handen, jagen ons het huis uit. Het zijn mannen met doeken voor hun gezicht. Ze richten de loop van hun geweren op ons, roepen of er nog iemand in huis is, zeggen ons te vertrekken. Ik wil nog wat kleren meenemen, maar de djinn zegt me meteen te gaan. Zahira grijpt mijn hand en we rennen door de straten. Zahira blijft lopen, alsof we ergens heen gaan. Naar links, roept de djinn, en ik trek haar mee een steeg in. We stoppen voor een muur. Zie een van de gouden torens. De weg loopt dood. Ik wil terugrennen, maar Zahira toont me de opening. Het lijkt alsof een groot beest een gat in de grond heeft gegraven. Een tunnel. Ik kruip achter haar aan door een smalle gang tot we weer licht zien. We staan in een tuin vol bloemen. Ik hoor het geklater van een fontein. Het geluid van de stad dringt niet door in deze tuin. Hier is het stil. Als tijdens een vredige nacht. Grote glazen deuren schuiven voor ons open. Een loper leidt ons naar een lift die ons geruisloos naar de hoogste verdieping brengt. Daar staan tafels, rijkelijk gedekt. Zahira schept een bord vol en schrokt het op. Ik aarzel even en doe dan mee. We lopen naar het raam. Onder ons de stad. Die traag beweegt in de avond. Van hieruit zien we alles. Zahira fluistert voor zich uit. Daar komen de armen. De vluchtelingen zonder huis of thuis. Daar komen de rijken. Ze komen van ver. Ze nemen het strand in de zee. Daar komen de soldaten, daar komen de gelovigen, dienaars van de ene God. Daar zijn zij die niets geloven. Daar komen de gelovigen, dienaars van de andere God. Daar wat rest van het verslagen leger. Daar schuilt mijn volk onder een afdruk van karton. Ze komen in een eindeloze rij langs de kustlijn.
Als een glimworm glijdt de kolonne door de nacht. De zwarte limousines rijden naar de stad. Tot aan de horizon zie je de lichten. Ze stoppen pas bij de torens. Portieren gaan open, mannen en vrouwen stappen uit. De mannen dragen zwarte pakken, witte hemden en blinkende manchetknopen. De vrouwen zien er kleurrijker uit. Hun galajurken schitteren in het licht. De mannen en vrouwen verspreiden zich over de torens. Ze dragen aktetassen met zich mee. Ze schenken aan Zahira en mij geen aandacht. Ze lijken ergens te zijn waar wij niet bestaan. Uitkijkend over de stad bepalen zij de inzet. Alsof ze wedden op het snelste paard. Alsof ze in een casino aan de roulettetafel aanschuiven. Er wordt gevochten in de buurt van de grote moskee en de strijd houdt even hun aandacht vast. Iemand verhoogt de inzet. Gokt op een of andere winnaar of verliezer. Op de sterkte van een leger, op de kracht van wie zichzelf probeert te redden. Iemand knikt goedkeurend als een deel van de stad in brand staat. Bedragen verschuiven van de ene hand naar de andere. De strijd kantelt, kantelt weer en weer. De stad vecht voor eten, voor water, voor ruimte, voor lucht, voor vrijheid. Zahira slaakt een kreet als het kamp in de verte in vlammen opgaat. In stilte voeren ze de laatste transacties uit. Ze tellen hun winst of hun verlies. Wie won, leunt achterover. Wie verliest, bereidt een nieuwe strijd voor. Pikt opnieuw zijn kansen. Ze strijken hun kleren glad. Schudden handen, kussen. Nemen de liften naar beneden. En met gedempte lichten rijden ze weer weg. Zahira en ik blijven achter. Verbaasd kijken we over het landschap. De vuren worden geblust. Sommigen beginnen al met het ruimen van brokstukken. Anderen laten een fles drank rondgaan. Ook Zahira en ik verlaten nu de toren, vinden een weg uit het verlaten gebouw, ontsnappen. De aarde opent zich. Sluit de grond zich weer. Wat overblijft is braakland. Alsof er niets gebeurd is. Thank you.
paar jongens slopen al de hekken naar het strand. Ook Sahira en ik haasten ons nu naar het water. Samen met de anderen lopen we tot ons middel de zee in. We lachen en roepen, huilen, spelen, wassen het stof van de voorbije tijd van ons af. Iemand speelt muziek. Ik herken de melodie. De menigte zingt mee. En we zingen tot er niets anders bestaat dan onze stemmen en het lied. Het lied stijgt op en niemand weet waarheen het verdwijnt en waar het weer neerdaalt. De jongens spatten ons nat. Sahira duikt onder en ik doe haar na. De djinn grinnikt als de jongens ons onder water trekken. We happen naar adem, proesten het uit. Ik voel een hand op mijn rug, een hand op mijn heup. Hij kijkt me aan, kust me en laat me weer los. Misschien moeten we blij zijn omdat het voorbij is. Of moeten we bang zijn voor wat er gaat komen? Of moeten we gewoon feesten? Want dit is weer de eerste dag van deze stad. Dit is de laatste dag van deze stad. Dit is de dag van Sahira en mij. Ons huis. Onze handen die elkaar vinden. Vroeg in de ochtend gaan Sahira en ik slapen. Ze kust me. Ik wil haar iets vragen, maar ze kust mijn woorden weg, nog voor ik iets zeg. Hou je van me? Vraagt ze. Maar voor ik antwoord, lijkt ze te slapen. Ja, zeg ik. Als ik wakker word, is ze vertrokken. Ik weet waar ze is. Ze rent naar haar volk. Opnieuw hoor ik de djinn. Nabila! Nabila, je moet je nu haasten. Er is iemand die op je wacht. Er is iemand die op je wacht. Ik loop de straat uit. Op de weg langs de zee staat mijn oom, leunend tegen zijn witte Mercedes. Hij opent het portier voor mij. Ik ga naast hem zitten. Hij knikt kort. We vertrekken. Vaarwel, hoor ik de djinn in de verte zeggen. Ineens weet ik niet of hij wel echt bestaan heeft. In het dorp is alles hetzelfde gebleven. Voor het huis zit mijn vader met de landarbeiders te praten. Ze vertellen grappen en heerlijke verhalen die nooit vervelen.
Mijn moeder springt op als ze me ziet. Ze snelt op me toe, stort zich in mijn armen. Mijn vader staat moeizaam op, kijkt in mijn ogen, bromt waar ik zo lang geweest ben, probeert kwaad te kijken, maar ik zie tranen in zijn vermoeide ogen. Ik nestel mij op de vensterbank van de traam naast de deur. Heb je honger? Hoor ik mijn moeder roepen. Ze bereidt een feestmaal voor mij. Waar heeft ze dat aan verdiend? Vraagt mijn vader. Hoe was het in de stad? Ik weet het niet, zeg ik. S'nachts sluipt mijn moeder mijn kamer in. Ik doe alsof ik slaap. Ze legt zich voor me op haar zij. Ik leg mijn arm om haar heen. Ik lig rond haar. Ze zegt: je bent terug.